Alle dagen opnieuw komt hier weer voorbij. Met bijzonder gewone mensen op het tronen. Het viel zo goed, zo dichtbij. Mijn diepstra zoals zij en mij. Het duistere werk we bekronen. Alle dagen opnieuw komt hier weer voorbij. Alle dagen opnieuw een heerlijke dag. En Lise die zei van, er is een oproep die om teksten te schrijven. En daar hebben we eigenlijk, tot tijdgebrek eigenlijk niks van dien. En toen zei ik later de oproep dat ze dus echt zangers... En we zijn, we waren wel heel enthousiast over om dat te gaan doen. Ja, inderdaad. Laten we beide aan meedoen. Ja, we zijn dit doe ik gewoon. Dit is leuk. En ken je Macri? Nou, dat weet ik. Nou, wat ik me nog wel gauw maar vergist had, 1, 2, 3 heer. Daar bouwde de betekenis van alles en alles van. Dat ik ga echt een hele tijd zitten, 1, 2, 3 heer, 1, 2, 3 heer, 1, 2, 3 heer. 1, 2, 3 heer. Een beetje ken je weer. We kregen via de telefoon, via de app, kregen we naar kerstboom. Nou, dan begin je ermee te studeren. En je begint toch een keer te winnen. De tekst, dat moet je wat synchroniseren met de muziek. En ik zie er echt in het begin wel even een hekje doen. Maar goed, na verloop van tijd dan went dat ik wel werk. Ik ga dat, nou, en er zat meer zijn, op les mij op bed en mij van bed. Want dat versje, dat dwaalt je door de hele dag door de holle heen. Alle dagen opnieuw een heerlijke dag. Ik bedoel bij dat refreintje, bij dat je dat dan met hun jongen zegt. Ja. Alle dagen opnieuw een heerlijke dag. Ja, ik ben de beste. Goeie houding. Maar dat doen wij niet, hè? Daar zijn wij veel te bescheiden voor natuurlijk. Maar als je optreedt, dan moet je dat eigenlijk wel doen. We willen voortvarende vrouwen. Uit de ratten vallen. President Joke, maar Joke kan iets van haar dit zet vertellen. Het is een soort vrouwenbeeld qua hellen en we vinden het al hier prachtig. La van Mieske, Sata Gonkler. La van Blitske, hier is snuffelijk. Uit de handen. En wie is heel leert moeilijk? Eerst om in te leren. Ja. Dus daar krijg ik de broek maken van de dirigenten van een man. En die hebben dus even goed oorjongens. Want je bent net een dirigent? Nee, we doen het mijlkoor. Wat zei de guide? De guide zei, welkom bij Heer. Ja, tippets, die krijg je. Hij hebt er ook gehoord wat een tepert is? Ja, wie had er hoe aan en dan ben ik het weer kwijt. Waar is Trientje? Trientje weet het. Het is een emelkont, maar het is ook een vogel. Een tepert is ook een vogel. Dus het had zwappertje in, maar dit zullen wel op emelkont slaan. Nou, dat weet ik dus net. Dat weet je net. Ik denk dat dit op de vogel slaat, want uw mem zei dan vroeger, ja, tepert. Echt? Ja. Ja, maar dat is wie naar de surpen. Ja, echt. Ja. Want ik weet een koninkje, maar ik kwartel werd ik nog. Die bij de... Ja, dat is de kwartel. Maar wat voor loop maakt die dan? Dat weet ik wel niet. Nee. Dat zou dan een kreeg. Ja, die krijg je misschien liedriet of zo, Maar wat denk ik. bijzonder dat jij met ik net weten. Alle dagen op mij, een heerlijke tijd. Ja.